wouden eens een weekendje iets doen onder de dagje vriendinnen. met meisjes. Ja. En we wouden dat, er een hele dag van maken. We wouden rustig beginnen. Ja. En toen had Greetje... Ja, kwam ik op het idee van idee. terracotta. En dat was ook een heel leuke verrassing, hè, toch? Ja, heel fijn. Een verborgen parel in onze eigen provincie. Ja, we konden eigenlijk heel veel doen. Ja, Sauna, sauna gedaan. jacuzzi, Bubbelbad. hot tub, alles ook. Ja. We voelden daar eigenlijk thuis. Hè? Ja. Beetje Ja. vakantie in eigen provincie. Ja, het was echt leuk. Ja, na de wellness zijn we gaan shoppen in Hasselt. We zijn richting Hasselt gegaan, ja. Ja. Zijn we eerst lekker gaan lunchen. De La Bottega. Ja. Het was heel lekker. Ja. Hè? De combinatie is ook fijn dat je zo kunt shoppen en wat eten, Ja. wat bijbabbelen. Ja. Even nadenken, wat ga ik Ah, kopen? ja. Ga ik het nu kopen of niet? Ga ik Ja, ja. Ja. Winkel in Hasselt is eigenlijk een hele mooie stad, heel kortbij, Ja. met heel veel unieke winkeltjes. Je hebt zo, ieder straat heeft zo'n andere stijl. Ja, Hè? ja. Je blijft nieuwe dingen ontdekken, Ja. gelijk Paploen, dat was eigenlijk voor ons iets Dat nieuws. nieuw. winkeltje, dat, Ja. dat daarna, wie? Ah, Wie? Dat is was een heel heel leuk. mooi hè. interieurwinkeltje. Al die Een heel uniek winkeltje. Hè? allemaal Ja. unieke dingetjes, Ja. gadgets. Hebben dingetjes. Hebben Heel dingetjes. leuke dingetjes. Ja, we hebben niet alleen niet shop, alleen hè. shop. We zijn ook wat cultuur cultuur. op snuiven. Ja. Ja. Greetje kwam met het idee van Pieter Stokmans. Ja. Ik kende die via je Ja, mama. mijn mama er heeft zo'n een bord en ik vond dat een heel interessant ontwerp eigenlijk. Ja. En dan zijn we eens gaan zien. Hè. Ja, al die Dat was echt Gaan we verrassend. Ja, Heel mooi. ja, was leuk. Hè. Ook het feit dat hij gewoon niet alleen borden ontwerpt, maar hij maakt er ook kunst Kunst. van. Dus bijvoorbeeld de gebroken borden, daar maakt hij een heel kunstwerk van. Dat vond ik ook wel leuk. Ja. De dag is nog niet gedaan. Hè? Oh, nee? Wat gaan we doen? We gaan nu richting Vennestraat, naar La Bossa, Italiaan eten. Oh, chic. Ik Ja. wil er al eens zo lang gaan. Ja, heerlijke pasta, ik heb honger. Zullen we? Geweldig, ja. Ja? Lekker. Kom.